ja. En ik ga nou weer die excavator weg. Woehoe! Ja, en nou ga nou in die grondweg een extra excavator man. Excavators man bouw in die grond met iets. Met de excavator. Of met tools. She's a handyman ook. Kom eens kijken nou. En ik ga een jongen krijgen en ik ga pop op mijn mama's phone. Kijk, boem.